de vrouw van onze dromen, Anne Nederkoorn. Zij is weer hier. Haar goud kruisje. En Anne gaat voordragen. De microfoon is voor jou, Anne. Hartstikke leuk. Ja hoor, pak maar. Ik had eigenlijk niet wat voorbereid. Het enige wat ik kon bedenken was een liedje van Willem Wilming, gezongen door Joost Prinsen. En dat heet Mooie Dingen, vanwege het thema. Maar nu dacht ik, ja, in mijn eigen dichtbundel staan twee gedichten waar schoonheid ook wel belangrijk in is. Het eerste bijvoorbeeld, dat gaat als volgt. Bij de kijkgaten geopend in het opgetrokken vel, ligt je onbewogen in de stille wereld. Schone creaturen gaan in vloeiende beweging, fel oranje, helder wit, gedreven paars aan je geestesoog voorbij. Net zo vanzelfsprekend ben jij in hun ronde blik, geen steen, geen beest, geen woord, alleen maar daar zoals je bent, zoals het is. Diep verborgen, ongenoemd, zijn de wondere kleuren, het soepele feest, jouw eeuwige rust, de harmonie van het leven. Niemand kan het zien, alleen de oerkracht weet, de oerkracht is jouw traan, grote schildpad, op de bodem van de oceaan. Het andere gaat over iemand die overvallen is door schoonheid. Dat is het laatste gedicht uit de bundel die laatst gepresenteerd is in Café Elders. Overvallen door de bergen zuigt de conducteur de lippen vast aan het raam. Dit traag verschuivende is te groot. Deze wijsheid te intens. Dit licht te goed voor een naam. Het hoofd verlaten van woorden. Het hoofd verlaten van woorden. Zit op een zweem van angst om de onmetelijke eenzaamheid. Zuigt zich vast. Dan geeft de conducteur zich over aan het onzichtbare. Doorgloeit het zwevende lichaam van de conducteur de warmte van wijsheid. Vacuüm gezogen aan het raam. Mooi. Ik kan ook nog een liedje, dat liedje van Willem Wilming zingen, maar ik kan niet zingen. Oh. Dus ik heb het ook niet geoefend, maar het is wel heel mooi. Kun je de tekst? Ik ga het proberen een beetje te zingen. Ja. Lig je een beetje ziek in je bed en je hoort de geluiden op straat. Kinderen ver weg en dichtbij tegelijk. Een bakkerskar die daar gaat, dat is mooi. Je maakt een proefwerk op school en je kijkt. Zo nu en dan, eventjes maar, naar het mooiste meisje zoals ze daar zit, met het licht van de zon in haar haar, dat is mooi. Of als er op straat een draaiorgel speelt en je hoort het carillon, of een smederij met dat fijne geluid, dat tinkelt in de zon, dat is mooi. Je bent op vakantie, je loopt langs de wei en een paard loopt jou tegemoet. En het bekijkt je nieuwsgierig en wel, en het lijkt wel of het goed. Dat is mooi, onthoud het maar goed. Ja. Mooi, dankjewel Annie.